Ach, Jelle, is volstrooid. Oh, that's disgusting. Wacht even, niet weg. Feel like clowns in circus. Hier man, moet je voor het doen. Jelle is bij me, man. Ja, sorry baby. Bro, die is volgende. Nee, ik zeg bij me nog even afleg. Ja, dat is kort op. Je zet dus op zo'n knopje achterop. Ja, je hebt ook wel een moeilijk knopje. Ja, ik weet. Leg je kop af, dat weet je lekker. Je wil er alles krijgen, wat is het? Draai maar. Jij praat stroom.